Dit is Trudo FM. Trudo FM. Ik kan u een heel stoute vraag stellen. I'm coming out. Diana Ross, ben je al uit die kast? Tim, ik denk het wel, ja. Ik ben net zoals jij een volbloed hetero. Oké, Joris, maar volbloed hetero, er zit iemand naast je die een, ja, ik ga het gewoon een volbloed talentvolle, mooie zangeres noemen. Absoluut, Tim. We hebben een 17-jarige singer-songwriter te gast op Trudo FM. Een beloftevol talent. Dat is echt niet overdreven. Welkom hier in de studio, Ineke Tiolans. Dag, jongens. Ineke, stel jezelf eens even kort voor. Wie ben je? Ik ben Ineke Tiolans, dus ik woon in Alken. En ik ga naar school in Steevoort, in Instituut Mariaburg. En ik volg daar sportwetenschappen. Ik ben bijna 18, ik ben nu nog 17 jaar. Ja, het laatste schooljaar is dan voor jou begonnen? Ik ga nu nog 1 jaar, dus ik doe sportwetenschappen. En daarna, ik weet eigenlijk nog niet wat ik daarna ga doen. Dus nog even, ja, nog ik even moet er afwachten. Nog een beetje naar zoeken. Wel, je hebt nog tijd, hè. Ja. Ineke, je hebt hier een hele schare fans meegebracht, heb ik gezien. Heel fijn natuurlijk, dankjewel ook dat die mensen er allemaal zijn. Maar wie zijn die mensen? Mijn oma en opa. Ik noem ze mami en papi. En mijn mama en papa is er ook bij. En dan mijn allerbeste vriend, Sam van Stapel. Ja, fijn dat die jou allemaal steunen. Ja. Ineke, je bent hier als singer-songwriter. Hoe lang ben je ondertussen al met muziek bezig? Eigenlijk al van toen ik heel klein was. Ik had zo'n plastieke gitaar. Ik liep maar rond door het huis met een plastieke gitaar. En iedereen moest maar luisteren naar mijn optredentjes. Maar nu eigenlijk ben ik al 8 jaar... Acht jaar geleden heb ik mijn eerste gitaar gekregen. En sindsdien ben ik eigenlijk begonnen met liedjes zingen. Je zei net van, ik ben begonnen met een plastieke gitaar. Op een gegeven moment ruilde je die dan in voor een echte gitaar. Ja. Heb je dan ook een muzikale opleiding gevolgd? Ja, ik heb 4 jaar notenleer gedaan. En dan 3 jaar AMC, Algemene Muziekcultuur. En nu ga ik naar de hogere graad muziek. Dus nu ga ik mijn eerste jaar hogere graad doen. Ja, en welke instrumenten bespeel je dan? Alleen gitaar. Alleen gitaar, ja. En dat is akoestische gitaar of dat is... Ik ga naar de les klassieke gitaar. Maar eigenlijk, zo akkoorden en zo, dat leer ik daar niet echt. Dat heb ik mijn eigen eigenlijk geleerd. Ja, zit de muziek bij jou in de genen? Zit het in de familie? Ik denk het niet, nee. Ik heb het nog niet gehoord, want als mama begint te zingen, dan stopt ze altijd als ze weet dat ik aan het luisteren ben. Dus ik denk het niet. Ja, en muziek zat er al van jongs af bij jou in. Is dat jouw enige hobby of heb je nog andere hobby's? Ik doe breakdance. Dat is ook iets heel anders. Ja, een beetje. Maar voor de rest, nee, ik zing altijd. Elke vrije minuut ben ik aan het zingen. Ja, dat is talent en dat doe je echt graag. Ja, dat is mijn leven eigenlijk. Ja, en daarnaast ben je ook nog met een jeugdbeweging? Nee, ik ben nergens bij. Wel op kamp geweest, zei je mij net? Met school was sportstage, was maar 2 dagen. Oké. Veel muggenbeten opgelopen? Ja, 44. Ay, dat kan al tellen. Singer-songwriter, je maakt muziek, je brengt muziek, maar daarnaast zing je ook. Ja. Je zingt heel mooi, ik heb het net al kunnen horen, ik kreeg er kippenvel van. Welke stijl zing je? Eigenlijk een beetje van alles. Pop, rock, country, dat zing ik heel graag. En ook een beetje kleinkunst. Ja, ik hoor dat persoonlijk heel graag, kleinkunst. Mm-hmm. Maar het is niet evident voor een 17-jarige meid. Nee, maar eigenlijk maakt het mij niet uit welk genre het is. Als muziek is, ik zing alle muziek graag. Muziek is gewoon... Je straalt het ook uit. De nummers die je zingt, die moet je zelf ook graag horen? Of, Ja, het moet mij wel liggen. Ja, want anders dan gaat het mij ook niet echt. Dus. En word je ook in het zingen begeleid? Nee, nu niet eigenlijk. Het enige wat ik ooit gedaan heb, is 4 lessen. Klassieke zangles, maar ik ben er dadelijk mee gestopt, want dat was echt niks voor mij. En dan, ik kan niet zingen, absoluut niet. Dat kunnen mijn collega's ook beamen. Maar jij kan wel zingen. Zit dat in de genen? Heb je dat van iemand geërfd? Nee, dat weet ik eigenlijk niet. Geen muzikale mama of papa of nee, opa of oma? Niet. Nee, ik denk het niet. Ineke, de nummers die je brengt, schrijf je die nummers zelf of breng je voornamelijk covers? Nee, ik breng eigenlijk altijd bijna covers. Maar ik heb ooit 1 liedje geschreven, dat was 5 jaar geleden, denk ik. En dat heb ik toen in school gezongen in de viering. En sindsdien heb ik eigenlijk nooit meer iets geschreven. Maar ik wil dat graag wel terug doen. Ik ga me daar eens terug aanzetten als ik tijd heb. Ja, en als je zo'n nummer schrijft, waar haal je dan die inspiratie? Oh, dat heb ik toen eigenlijk...
dat liedje wat ik toen geschreven heb, was eigenlijk over de natuur. Omdat over de opwarming van de aarde eigenlijk. Omdat ik ben daar wel veel mee bezig. Ik vind dat echt erg. En daar ging dat eigenlijk over. Maar, ja. Voorlopig nog geen eigen album opnemen. Nee. Je zingt covers. Heel breed, de stijl die, mm-hmm. die je zingt. Je hebt net al enkele nummers opgenoemd. Welke covers of welke artiesten zing je het liefste? Country, dat zing ik heel graag. Johnny Cash en zo, dat vind ik heel, heel plezant. Eigenlijk zing ik alles graag. Ik kan daar niet zoiets uithalen. Ik doe alles heel... Ik zing gewoon graag. Maakt me niet uit wat het is. En niet alleen in de douche of op toilet, maar gewoon voor een groot publiek. Is dat moeilijk voor jou? Ja, in het begin wel. Zo de eerste liedjes ben ik altijd wel zenuwachtig, maar daarna gaat dat over en dan amuseer ik mij gewoon. Dat probeer ik toch. En dan, ja. Ja, je treedt nog alleen op. Heb je ooit een droom om met een band op te treden, om meerdere muzikanten rond je samen te verzamelen? Ik denk dat dat wel leuk is om samen te spelen. Maar ik heb daar nog niet echt, ik heb dat nog niet echt gedaan. Dus ja, misschien als dat komt, als er iemand zegt, ja, we gaan dat samen spelen. Ja, dat lijkt me wel leuk. Ik wil dat wel eens proberen. Ja, en nu treed je ook al op. Waar kunnen we jou zoal aan het werk zien? Meestal vragen ze mij soms voor verjaardagsfeestjes of een trouwviering of zo. Ja, dat hangt er eigenlijk vanaf als ze het mij vragen binnenkort. Zo het feest van de burgemeester in Alken. Zo van die dingen. Gewoon van die feestjes. Ja, en bepalen zij dan ook de nummers die je moet brengen of kies je die zelf? Nee, die mag ik zelf kiezen meestal. En welke nummers liggen jou het meeste? Welke nummers ga je vanavond brengen? Vanavond ga ik Verdronken Vlinder van Boudewijn de Groot. Prachtig nummer. Ja, dat vind ik ook. En van James Blunt ga ik Bonfire Heart brengen. En Country Roads van John Denver. Ja, dat zijn gewoon klassiekers tot en met. Ik heb juist al een klein stukje gehoord, zoals ik net zei. Maar ik kijk uit naar de volledige versie. Ineke, je bent heel veel met muziek bezig. Je straalt de muziek uit. Je bent muziek. Wie zijn jouw grote voorbeelden in de muziekwereld en waarom? Jack Johnson. Die is hier nog niet zo echt bekend, maar in Australië is hij heel bekend. En Johnny Cash. Daar ben ik, door die twee bezig te zien, ben ik eigenlijk, wou ik ook gitaar spelen. Die hebben mij aangestoken. Ja, en ben je dan ook iemand die constant naar muziek op zoek is op internet nu, op sociale media, naar nieuwe muziek? Nee, niet echt nieuwe muziek. Ik zing heel graag liedjes van vroeger. Bekende nummers. Want die nieuwe muziek, dat is allemaal met de computer en zo, daar ben ik niet echt voor. De muziek puur song, zoals hem... Zoals hem is. Zoals hem is, ja. Ineke, er zijn tegenwoordig heel wat tv-wedstrijden voor beginnende zangers en zangeressen. Is dat ook iets waar jij aan zou willen deelnemen? Nee, eigenlijk niet. Ik vind dat allemaal zo commercieel. En zolang ik er eigenlijk plezier aan heb en ik soms zoals hier en daar mag gaan zingen, vind ik het goed. Ja, je studeert nu sport. Is het jouw droom om ooit in de grote muziekwereld door te breken? Een droom is dat misschien wel, maar ik denk dat dan ver van mijn bedshow is. Wel, daar ben ik nu nog niet zo zeker van. Nee. Maar het is, je hebt wel gelijk, het is een commerciële wereld en er zijn altijd haaien in die wereld waarvoor je moet opletten. Je bent nu 17 jaar. Je zei net al van, ja, als het ooit zou lukken, zou ik er wel voor gaan. Waar hoop je over 5 jaar te staan? Op een klein of groot podium, het maakt me niet uit als ik maar kan zingen. Wat komt, komt. Ja, je bent er heel open voor. Ineke, je gaat nu zo dadelijk enkele nummers voor ons zingen. Kan je nog eens even vertellen welke nummers en waarom je die nummers gekozen hebt om die vandaag te brengen? Welke is de reden dat je die 3 nummers gaat brengen? Eigenlijk een beetje van alles. Een beetje country, hè? Country roads. Een beetje rock. En dan iets Nederlands. Verdronken Vlinder dan. En Bonfire Heart van James Blunt. Gewoon een beetje van alles. Ja, ik kijk er ontzettend naar uit. Ineke, nog een laatste vraag. Wat ga je morgen doen? Morgen? Ja, moet je morgen ook ergens optreden? Zijn er nog optredens in het verschiet waar de mensen jou aan het werk? Want ik ben zeker dat we die vragen gaan krijgen. Waar kunnen we die dame nog aan het werk zien? Is er nog ergens de komende morgen, overmorgen, het komende weekend? Nee. Kunnen we jou volgen ergens op een of andere website of via Facebook? Ja, ik heb een pagina op Facebook. Dan moet je gewoon, ja, ik denk niet dat je het vindt als je gewoon Ineke intikt. Want dan komen er heel veel namen te staan. Maar als je intikt gewoon
www.facebook.com/InekeTjolans, dan vind je dat wel. En staat daar ook een agenda op waar we jou aan het werk kunnen zien? Ik zet er wel op als ik ergens moet gaan zingen. Dus. Wel, wij kijken er naar uit. Ik zou zeggen, maak je nu klaar voor die nummers en ja, geniet ervan vooral. Dat ga ik ook doen. Bedankt voor dit interview, InekeTjolans. Dank u. West Virginia now, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is so old, older than the trees. It's younger than the mountains and growing like a breeze. Country roads take me home to the blues. I belong to West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. Oh, my memories get around round her, mother's lady and stranger to blue water. Dark and dusty and painted on the sky, misty days and moon. Shining teardrops in my eye. Country road, take me home to the place where I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, I hear the voice in the morning hour, she calls me. The radio reminds me of my home far away. And driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Oh, yesterday. Country roads, take me home to the place where I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. Firing bullets in the sky. Your love is like a soldier loyal till you die. And I've been looking at the stars for a long, long time. I've been putting out fires all my life. Everybody wants a flame, they don't want to get burned. And today is our turn. Days like these lead to nights like this lead to love like ours. You light a spark in my bonfire heart. People like us, we don't need that much. Just one that starts a spark in our bonfires. This world is getting colder, strangers passing by. No one offers you a shoulder, no one looks you in the eye. But I've been looking at you for a long, long time, just trying to break through, trying to make you mine. Everybody wants a flame, but
they don't want to get burned. But today's our turn. Days like these lead to nights like this lead to love like ours. You light a spark in my bonfire. People like us, we don't need that much. Just a one that starts a spark in our bonfires. Our bonfires. Our bonfires. You light a spark. But people like us, we don't need that much. Just one that starts a spark in our bonfires. Zo te sterven op het water met je vleugels van papier. Zomaar drijven na het vliegen in de wolken drijf je hier. Met je kleur die vervagen zonder zoeken, zonder vragen eindelijk. Voor altijd rusten in de bloemen die je kuste. De geuren die je hebt geweten. Alles kan je nu vergeten op het water, wieg je heen en weer. Zo te sterven op het water met je vleugels van papier. Als een vlinder die toch vliegen kan tot in de blauwe lucht. Als een vlinder altijd vrij en voor het leven op de vlucht. Wil ik sterven op het water, maar dat is een zorg voor later. Ik wil nu als vlinder vliegen op de bloemen blaren wiegen. Maar zo hoog kan ik niet komen, dus vlieg maar in mijn dromen. Altijd ben ik voor het leven op de vlucht. Als een vlinder die toch vliegen kan tot in de blauwe lucht. Om te leven, dacht ik je zou een vlinder moeten zijn. Om te vliegen, heel ver weg van alle leven en alle pijn. Maar ik heb niet langer hinder van jaloers zijn op een vlinder. Als zelfs vlinders moeten sterven, laat ik niet mijn vreugd bederven. Ik kan zonder vliegen leven. Wat zal ik nog langer geven om een vlinder die verdronken is in mij? Om te leven hoef ik echt geen vlinder meer te zijn. Wat een prachtige akoestische set kregen we hier net van Ineke Tielands. En op algemeen verzoek en heel graag nog een bisnummertje. Eentje van Sinéad O'Connor, Troy. Ineke, ik zou zeggen, geef alles wat je in huis hebt. Zo'n prachtige stem. We gaan nu naar Troy luisteren, gebracht door Ineke Tielands. I'll remember it. Dabbling in a rainstorm, sitting in that rising summer, keeping warm.
could possibly do was right. Then we moved, stolen from our very eyes. And I wonder where you went to, tell me. Where did the light die? You will rise. You will learn. You will rise. You'll return, being what you are. For you to burn. I never meant to hurt you, I swear. I didn't mean those things I say. I never meant to do that to you. Next time I'll keep my head to myself and say, whoa, whoa, does she love you? What do you want to do? Dit is Trudo FM. Trudo FM.